de rijken en haar gaf het aan de armen. In een tijd waarin er heel veel ongelijkheid was. Maar stel je nou eens voor dat Robin Hood van alles wat hij stal maar 2% aan de armen zou geven. Dat zou echt idioot zijn, toch? En toch is dat een beetje hoe traditionele ontwikkelingshulp eruit ziet. Natuurlijk wordt er niet gestolen, maar het gaat om donaties. Maar van het hele budget wat er in de wereld bestaat en wat naar hulporganisaties gaat 2% direct naar lokaal geleide organisaties in Afrika of Latijns-Amerika of Zuidoost-Azië. Dus dat betekent dat 98% eerst via organisaties in het noorden gaat. Die gebruiken 30 tot 40% van het budget voor kantoor of personeel. En dan blijft er nog 58 of 68% over. En dat gaat dan alsnog wel bijvoorbeeld naar Afrikaanse landen. Maar vaak wordt er dan bij verteld, hier moet je het aan uitgeven. Je mag niet zelf kiezen. En ik denk dat het anders kan. Ik denk als we echt armoedebestrijding willen doen in landen in Afrika, dat lokale experts het voor het zeggen moeten hebben en lokale vrouwen. En dan dat het goedkoper, sneller en beter kan. Nou, wil ik jullie iets vertellen vandaag over lokale vrouwen aan zet. Mijn naam is Ine Marie. En dan denk je misschien, ja, waarom staat zij hier, een witte vrouw, gaat vertellen over lokale vrouwen aan zet? Dus misschien denk je wel, misschien had mijn collega Nikki hier beter kunnen staan. Of een van de goede doelen-directeuren uit Kenia met wie we samenwerken, Dr. Karambu Ringera. Of misschien had Jacqueline hier wel moeten staan. Zij doet mee aan een project in Kenia. Maar ja, zij zijn niet hier. Ik ben lokaal hier in Nijmegen. En ik hoop dat ik een brug kan slaan tussen jullie en de verhalen die we zo graag willen laten horen. En dan begin ik bij mijn eigen verhaal. Ik heb 17 jaar in ontwikkelingshulp gewerkt en nog steeds. En steeds vaker dacht ik, we doen iets heel erg verkeerd. Ik heb veel vanuit Nederland gewerkt, dus ik zat hier achter een bureau oplossingen te verzinnen voor plekken heel ver weg. En ik dacht, ja, dat is te gek voor woorden. Ik kom vaak ook in Afrikaanse landen voor werk, heb er ook wel eens langere tijd gezeten. En ik heb zo ontzettend veel goede collega's met goede lokale oplossingen. Dus ik dacht, ja, dit moet ik niet meer gaan doen. Maar hoe dan wel? Dus er ook lang over nagedacht. En ik denk dat dit een van belangrijkste oplossingen zijn. We moeten geen nieuwe oplossingen verzinnen, maar lokale oplossingen steunen. En ik kan er heel veel over vertellen, maar mijn collega Dr. Karambu Ringera kan dat het allerbest. I, as a Kenyan living here, have a better grasp of the situation of how HIV and AIDS has affected families and the community as a whole here. And so our approach is very contextual and it's very regenerative. And regeneration for me is working with people to bring them to a place where they can take charge of their lives and they don't have to depend on you or anybody else after you have worked with them. They find ways to get people to believe in themselves. When people believe in themselves, they step into their power, like the women and the children that I've worked with, and they have taught me that there's no one who is helpless and hopeless, except for the systems that we have created to stop them so that we can help them. No one needs help. People just need a space and someone to work with them to see their power. Dus wat zij zegt is natuurlijk, het is heel belangrijk als je wilt helpen aan een oplossing, dat je de context goed kent. Dat is wat zij doet en dat mensen echt in hun eigen kracht zijn, wat ze vanuit hun. Ze hebben natuurlijk zelf oplossingen. Als je hier soms media hoort of traditionele ontwikkelingsorganisaties en communicatie, zou je soms bijna denken dat iedereen daar hulp nodig heeft en dat wij alle antwoorden hebben. Dat is natuurlijk niet waar. En ik vind dat zij dat altijd heel mooi uitlegt. Zij heeft na haar studie, kwam ze terug in het dorp waar ze is opgegroeid en waren er vrouwen die aan haar vroegen waren vrouwen die seropositief waren. Van als ik er straks niet meer ben, wil je voor mijn kind zorgen. En zo is haar organisatie ontstaan.
Dus naast, we moeten lokale oplossingen steunen volgens mij en er moet meer geld naar lokale experts en lokale vrouwen. Dan zijn we al hard op weg naar een betere oplossing. Dat heb ik natuurlijk niet in mijn eentje bedacht. We zijn 3 jaar geleden begonnen. Toen eigenlijk ook corona begon, toen dachten wij ineens, we hebben een supergoed idee. En wij wonen in Nederland, Ghana en Kenia. En ik heb 2 collega's die zijn in Afrika en Europa opgegroeid. Dus ik denk dat we met ons team juist ook al die bruggen kunnen bouwen tussen Afrika en Europa. En omdat we allemaal vanuit verschillende perspectieven kijken, dat we ook echt betere oplossingen kunnen verzinnen. En in het kort, onze oplossing is dat we faciliteren dat mensen of bedrijven of fondsen direct kunnen doneren aan een lokaal goed doel. Zodat, dat zijn lokaal goede doelen. Mijn collega's die daar wonen, die kunnen daar ook op visite. Dus we weten van, dit zijn betrouwbare organisaties. Die doen al super mooie dingen. En met een beetje meer geld kunnen ze nog veel meer impact maken. Dus het idee is super simpel. We zijn er al 3 jaar heel hard aan het werk om te proberen om dat steeds een beetje beter te doen. En op dit moment steunen we 13 organisaties in 5 verschillende Afrikaanse landen. En toen kwamen we erachter, van die 13 zijn er maar 3 door vrouwen geleid. En ook uit onderzoek blijkt dat organisaties die door vrouwen worden geleid minder geld ontvangen. En organisaties die door zwarte vrouwen worden geleid nog minder. En organisaties in uithoeken van landen ver weg van de hoofdstad ook minder. Dus we willen natuurlijk niet alleen maar aan organisaties die door mannen worden geleid in de hoofdstad geld geven. Wij denken juist dat als je meer diversiteit hebt, dat er betere oplossingen komen. Dus wij moesten op onderzoek uit van hoe kunnen we dit nou beter doen. En eigenlijk kwamen daar hele praktische en simpele oplossingen uit. Iemand keek naar onze website en die zei, ja, ik zie hier alleen maar mannelijke goede doelen directeuren staan. Als een vrouw op deze website komt, zal ze zich niet herkennen. Dus we konden heel makkelijk de foto's vervangen. Dat hebben we ook natuurlijk meteen gedaan. Daarnaast hebben we onze aanmeldings veel makkelijker gemaakt. Niet zozeer omdat dat voor vrouwen nodig is, maar wel als je al weinig tijd hebt, maakt het de drempel minder hoog. Want dat ben ik eigenlijk vergeten te vertellen. Waarom die vrouwelijke organisaties minder krijgen, een van de redenen daarvan, is dat vrouwen toch nog vaak verantwoordelijk zijn voor huishouden of kinderen. Kunnen dus minder vaak reizen naar een training of een netwerkmeeting. En organisaties van vrouwen zijn daardoor vaker kleiner. En voor fondsen in Nederland of Europa is het lastiger. Het kost meer administratie om heel veel kleine organisaties te steunen dan één hele grote. Dus ik dacht, daar moeten wij ook iets aan doen. Dus een aanmeldingprocedure, de foto's. En we hebben veel meer buiten ons eigen netwerk gekeken naar organisaties die jammer veel met vrouwelijke organisaties, die zeg maar een soort vereniging of die groot netwerk hebben, zijn we steeds meer aan gaan schrijven, zodat iedereen ons weet te vinden. Het is nog werk in uitvoering. Oh ja, deze foto wil ik graag nog laten zien. De vrouwen die ook huishoudelijke taken moeten doen. Dus we willen dit jaar dat 40% van de lokale organisaties die we steunen door vrouwen worden geleid. En uiteindelijk minstens 50%. En dit is er al wel gelukt in de afgelopen 3 jaar. We hebben bijna 100.000 euro aan donaties gekregen voor 33 projecten in 5 verschillende Afrikaanse landen. Maar wat ik zelf het meest indrukwekkend vind is de verhalen van of deelnemers van een project of van de mensen die voor de goede doelen werken. Die zetten ze bij ons op de website of ik hoor het van collega's die daar langs zijn geweest. Maar het zijn allemaal projecten die gaan over meer inkomen krijgen of meer oogst van landbouw. Waardoor meteen diegene die meedoet, maar ook de hele familie uit extreme armoede raakt. Er is echt meer geld om genoeg te eten te hebben voor de hele familie. Of om naar school te gaan. Of naar het ziekenhuis, om het huis te verbeteren. Dus het gaat om hele basale dingen, maar super belangrijk natuurlijk. En er is natuurlijk één iemand die het allerbeste kan vertellen en dat
kutoka Rumande. Mimi ni mwanafunzi kutoka Hawaii. Kuja hapa mimi nilikuwa nauza samaki huko town. Na hapo kulikuwa na challenges nyingi. Saa zingine mimi ananikuletea samaki anakuambia ndani na wewe ndio tupatie samaki. So ilikuwa ni ngumu. So vile nilisikia watu hao wanapendeza watu. Nikaanza kukuja. Sasa hizi naweza kumkanyaga ile mashine, naweza kupima nguo hadi mwishoni, nipate kitu kidogo, nikienda kwa nyumba naweza kununua nguo. Dus voor haar maakt het verschil, 2 keer het verschil. Ze hoeft geen seks te hebben om een inkomen te hebben. En ze heeft een inkomen voor haar familie. Dus als ik dat verhaal hoor, dan denk ik, ja, daar doen we het natuurlijk voor. Dus ik wilde jullie heel graag in 10 minuutjes meenemen naar hoe armoedebestrijding in Afrikaanse landen volgens mij beter kan. En een deel van die oplossing zit hem in het steunen van oplossingen die er al zijn lokaal en meer geld naar lokale experts en lokale vrouwen. En ik hoop dat ik jullie een klein beetje geïnspireerd heb in hoe ik denk dat we een systeem, in mijn geval dan het systeem van traditionele ontwikkelingshulp, kunnen veranderen. Door te doen, door te klein te beginnen en te laten zien dat het echt anders kan.